Wat heel mooi is, meneer, even nu gaat je door het Heidenschip en je hebt daar bij Brandburen heb je een heel mooi klein kerkje. En aan de buitenkant hangt een glazen kastje met een verhaaltje van Freek de Jonge. Zijn vader was predikant in Workum en preekte ook hier in het Heidenschip. Ik ben Menno Sapé en ja, ik ben 74 hier en ja, ik heb eigenlijk nou starig aan mijn leeftijd bereiken dat ik steeds, ik wil eigenlijk genieten van het laatste stukje wat ik nog krijg. Ja, dankjewel lieve meisjes en hier ben ik alle keer, hè. Ja, dat. Fijn, we hebben de vleur erin houden en dat weer opzet. Ja. Vind je het nou aan de ene kant ik spietig dat je hem ophouden, Matte? Nou, ik heb nou op het moment even, op zo'n moment heb ik zuiver de trainen wat in eigen. Het begint me nou in het burstkast wat zwier te worden. Want ja, je hebt toch zo protte dingen voor al die mensen. En zo op een manier dat iedereen toch zegt, wat hebben het je mooi en schik gaan. En daar gaat het om. Hè. Ik wil zeggen, ja, ik weet het net, ik vind het jammer. En ik wil iedereen dan graag zijn, iedereen zeggen, mijn lieve meisjes, al die meisjes waar ik net bij dacht, zei de koer, Menno houdt op. En Menno vond het heel fijn om deze periode met zijn vrouw Marion dit oer zo mooi oer te brengen. Nou, dit treft helemaal. Met mijn dollydatjes. Hoi lieverd! Oh, heeft de verkeerde BH om of zo? Oh. Maar in de gleuf, hè, lieverd? In de gleuf. We horen van het gleuf. We horen van het gleuf, hè, lieverd? Ja. Als die er net meer weer, dan weer er ik niks aan. Ja, ik hoop dat er toch een paar gemeentes ter willen binnen om mij een mooi plakje te aan. Het gaat dus net om een overdrachtplak, maar het gaat dus om een plak voor het langstlevende. Mijn vrouwtje is tolle weer jonger, het is een schot van Famke en dat wil ik graag dat die aas, nou ik geïnvesteerd doe, doch dat die mooi in de wal aanlezen bloeien kan. Daar hoop ik inwendig een beetje op dat ik dan in een paar mooie maanden in december een boert aan de kant van de dik zetten kan en lid meesten binnenkomen en zo uw mooie huisje, uw mooie wenning op de boord, want het is eigenlijk een Lieds museumke. Ik wil zeggen, en dan wil ik graag de meesten daarover vertellen en de geschiedenis van de Houtstegen in de Jouwer, in de Bloemstegen. Ik ben squashjevaar geweest. Ik wil zeggen, je hebt zo volle dingen te vertellen. Meesten, als ik eigenlijk kom, dan krijg je alle de gelegenheid om even dag te zitten en even te zien.